Hendrik, die de eerste keer in een gouden koek praatte. En dat was ongeveer dit koetsje. Wie meer dan 5 euro? Wie biedt er meer dan 5 euro? Rob. Nee, ik denk niet zo. Nee, 10 euro geboden voor Anneke Schutte. Nog meer dan 10 euro. Ik zet de vinger op, dat moet ik nooit doen. 10 euro geboden Anneke Schutte. Wie meer dan 10 euro? Saskia. Niemand meer dan 10 euro? Dan is het nog goed. Oké, Saskia Schutte is er nog voor 10 euro. Oh ja, 10 euro, Saskia Schutte. Ah, Saskia. Daar valt niks meer mee gedroogd. Dat is het eerste genieten van de schitterende. Ah, dat vind ik wel mooi. Hè? En dat is niet duur 10 euro, toch? Jongeren, de temperatuur is nog steeds 16 graden boven nul. En daarom is een ijsmachine natuurlijk wel op de plaats. Wie biedt er 5 euro voor dit? Mevrouw, 5 euro. 10 euro voor de mevrouw die erachter staat. Mevrouw, laat. 15 euro geboren aan de linkerzijde. Die ijskoud, de beste machine die in West-Europa gemaakt is. 15 euro, niet meer dan 15 euro. 15, 20 euro op de overzijde. 20 euro, niet meer dan 20 euro. Doe jij mee? Doe dat van 25 euro voor de ijsmachine. Oh, jongen, oh, daar krijg je warm van, hè. De adrenaline stroomt nu al door dit. Is dit een machine? 25 euro geworden. Wie meer dan 25 euro? Dan gaat deze schitterende ijsmachine voor een warme prijsje van 25 euro naar de mevrouw. Ah, hij heeft er zin in, hè? Dat is mooi. Softijs maken, dat is natuurlijk een fijne voor doet. Die mevrouw die haalt hem op voor 50 euro. Hoe gaat het even lastig aan? U ziet het, dit is ongeveer gebakken. In 1798, het is duidelijk blauw, u kent dat ook natuurlijk. En wat erin zit, dat wordt vaak gezegd, denk je daar blauw. Het is een volvers. Wie biedt er meer, voor deze schip? Oh, Jan, daar zitten rode wijn in en daar zijn ze gek op. Château. Wat zei je dan? We beginnen met 10 euro. 10 euro geboden in één keer. We gaan een tempo rondom. Wie meer voor een liter gisteren? Je mag zeggen, oh van, ja, dat is voor de duurste verkoop. Maar we hebben nog twee mannen die graag een glaasje wegdrinken. 15 euro geboden van, hè? Jan, 20 euro. 25. 25 euro. En nog wat andere mensen zwak hebben voor alcohol. 25 euro voor Frank Mensen. En het mooie is, 25 euro Frank Munzing voor deze hele schitterende dennenblauwe trui. En als je ruikt, ja, je moet er niet aan ruiken, wat denk je, 25 euro? Pak hem ervan als je wilt. Wil jij hem een van die, Frank wil je hem zo opkomen halen? Die meneer daar, oude jasje. Hij heeft vlucht van gasten al wat gekocht, jongens. Ja? Is. Hij is wel mooi. Ja, hier staat Eneneer, die 64 geschilderd door Igor Leontief. Ja, ja. In die periode dat blote en pornografische afbeeldingen achter het Russische gordijn geboren waren, schilderden verschillende kunstschilders schilderijen met blote elementen. Op deze wijze werd bloot illegaal de huiskamer ingeroofd. Igor schilderde verschillende van deze stukken. Mijn ouders hebben de schilderij van een cadeau gekregen in 1965 en in 1984 opnieuw van een lijstje zien. Het heet Mysterie in de Nacht. Nou, wie wil er 5 euro bieden voor dit schitterende naaktportret? Is het een naaktportret? Oh ja. Nou, dan moeten we beginnen met een mooie vraag. Wie 5 euro voor dit schilderij bieden? Het is toch voor de zaak in de gang, hè? Voor de zaak in. 5 euro? Weinig, sorry. We beginnen met 25 euro. Niemand? Jannie? 25 euro. Ah, dat is wel niks, hoor. Is dat de vrouw van Hennis?
Je is nu naar de buren van zijn met zo'n schilderij in huis. Dat mag ook toch een boel, toch? Nou, de 25 euro is weg, is er een euro. Daar zit de lijst niet bij in. Jan, dat is toch zonder lijst, toch niet? Die gaan we nooit een lijst nog... Nee, doen we niet. Gefeliciteerd met deze...